Esse man aqui é schietsysteem de Holanda, de Nijmegen, a bem Aruba. Então, nós evaluar 40 mucha que tem schietses e também nós operar 5 mucha que tem schietses aqui na Aruba. Schietses que como tem defecto dentro do lip, of dentro da boca, of dentro da kak. Então, muita gente nasce com esse. Então, esse é algo que vai faltar, ora muita gente tem barriga. Tem diferentes formas de schietses e para tratar esse é possível para tratar esse, mas vamos ter time completo para fazer esse. Então, tem especialista dentro do time que tem experiência e expertise no terreno aqui. Esse é o que nós não temos na Aruba. Então, esse nós buscamos especialista aqui a fora. Naar Hollanda. Ik heb 5 verschillende operaties gedaan. Als eerste een kindje wat nog niet geopereerd was. Dus die had nog een open lip en een open gehemelte. Dus we hebben de lip kunnen sluiten en het gehemelte kunnen sluiten. Waardoor de kindjes er nu normaler uitzien. Beter kunnen leren drinken. En straks ook normaal kunnen leren spreken. Ik heb bijvoorbeeld operaties gedaan bij kinderen om de spraak nog beter te maken, door het gehemelte een beetje langer te kunnen maken. Niet alle kindjes op het eiland krijgen logopedie helaas, dus soms moeten we ook met een operatie de spraak zien te verbeteren. Want als je niet goed kunt spreken, dan raak je achter op school, is het moeilijk om vriendjes te maken, is het slecht voor je zelfverzekerdheid. Dus spreken, communiceren is natuurlijk heel erg belangrijk. Essa aqui está de 5 viagens quando está bem. Primeiro viagem está na 2010 e depois na 2012, depois na 2014, depois 2018 e essa aqui está de 5 viagens. Então, a meta está para bem mais ou menos cada 2 anos. Tem horas que está mais largo, por exemplo, door de factor na maneira COVID, nós há retraso.